Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland op deze zaterdag, de 2 april. Fijn dat u kijkt. Straks het weekoverzicht, maar we beginnen natuurlijk eerst met het nieuws van deze zaterdag. De 18-jarige vrouw die gisteren gewond raakte bij een verkeersongeluk in Middelburg is aan haar verwondingen bezweken. De vrouw reed gisteren op haar scooter op de Siloweg toen zij werd aangereden door een bestelwagen. Het ongeluk gebeurde rond 8:15 bij de kruising met de Kleverskerkseweg. Hierachter ligt ons mountainbikepad, wat we netjes onderhouden hadden. Dat gaat hier zo verder. Hier zat een mooie technische bocht achter deze stammen en daar gaat het zo verder. Daar zouden we weer kunnen rijden, maar ja, je ziet het zelf. Mountainbikers maken zich zorgen over de toekomst van hun paden in het Poelbos bij Goes. Een deel van de paden is onbegaanbaar en voorlopig wordt daar niks aan gedaan. Nou, het blijkt dat op de hele route overal bomen zijn gekapt die de route versperren. Zodat we met de mountainbike geen gebruik meer kunnen maken van het Poelbos. Het is meer klunen wat je doet dan dat je kunt fietsen. Die routes zijn afgezet in verband met de essentaksterfte. Staatsbosbeheer is bang voor omvallende bomen en loszittende takken. Aan het einde van de zomer, na het broedseizoen, worden de bomen gerooid. Dat duurt de mountainbikers te lang. Dat betekent dat we een jaar lang niet in het Poelbos kunnen komen. En op zich is dat nog wel te overkomen, maar de natuur gaat wel zijn gang. Dus alle bramen en brandnetels en alles wat verder groeit, wat we dit jaar op onze route wat hadden teruggebracht, zodat we konden fietsen, dat zal weer gaan groeien en dan kunnen we van vooraf aan gaan beginnen. De mountainbikers zijn bang dat ze hun paden niet meer terugkrijgen. Staatsbosbeheer belooft dat na het rooien het grootste deel van het MTB-parcours weer open kan. Zoals ieder jaar zijn er ook nu weer subsidies beschikbaar voor scholen om hun schoolplein te vergroenen. 8 Zeeuwse scholen komen daar dit jaar voor in aanmerking. Vele scholen zijn ze al voorgegaan, zoals basisschool De Schuttevaar in Hansweert. Het laat de kinderen meer bewegen. We betrekken de natuur er meer in. We kunnen het gebruiken tijdens buitenlessen. Verhoogt het echt het plezier. En we brengen de natuur ook een beetje naar binnen. Dus de claims die de organisatoren van deze actie hebben, die zien jullie echt wel in de praktijk. Wat ik nu vooral merk is dat ze fijner met elkaar buiten spelen. Want nu kan je beter verstoppertje doen of iets anders of tikkertje of zo. En dan heb je een beetje obstakels waar je overheen kan. En dat was voordat dit schoolplein er was niet. Dus andere scholen zouden dit ook best wel kunnen doen. Ja, dat is zeker waar. Dankzij ouders met een eigen bedrijf die hier eigenlijk vrijwillig hebben gestaan. Een opa die een plattegrond voor ons heeft gemaakt. Heeft het mede mogelijk gemaakt dat het enigszins binnen het budget haalbaar was. Heel eerlijk, ik ben heel blij dat het er is. Als ik het van tevoren had geweten, had ik het misschien... Ga ik natuurlijk eigenlijk niet gedaan, is niet eerlijk, want ik ben blij dat het er is. Maar ik heb me verkeken in de tijd. Slagerij De Limousinehoeve in Hoek ging vandaag op zoek naar de beste gehaktbal van Zeeuws-Vlaanderen. 16 deelnemers leverden hun beste ballen in, waarna de juryleden aan de slag konden. En dan wordt er op van alles gelet. We letten op uiterlijk, smakelijkheid en kleur. Ik let voornamelijk natuurlijk op de smaak. Ik ben een liefhebber van lekker eten, dus ik vind de smaak wel heel belangrijk. De slagerij zag de wedstrijd bij collega's elders in het land en vond het zo leuk dat er ook een Zeeuws-Vlaamse editie moest komen. De inzendingen waren erg divers. Allemaal verschillend. Volgens mij van moeders recept, oma's recept tot aan moderne ballen. Hier is de jury nog druk aan het proeven en beoordelen. Maar even later zouden ze niemand minder dan oud-burgemeester Jan Lonink aanwijzen als de winnaar. Zijn gehaktballen met een Italiaans tintje vonden de keurmeesters het beste. Al is het natuurlijk altijd baas boven baas. Wat is de lekkerste? Een bal van hier of die van mama thuis? Nee, die van mama thuis. Dat moet ik natuurlijk zeggen, maar dat is ook wel zo. Want er zit heel veel nostalgie bij natuurlijk. Dus nee, die van mijn moeder die blijven het beste. Jan Lonink wint een jaar lang iedere week een gratis pond gehakt. Maar dat doneert hij aan vluchtelingen in Hoek. Terneuzense Boys in de oranje shirt staat op de 6e plaats in de eerste klasse B en speelt op eigen veld tegen de nummer 2 Nieuwenhoorn. En de ploeg uit Zuid-Holland komt hier na 19 minuten op een 0-1 voorsprong door slecht uitverdedigen bij de boys. De treffer is van Dimitri Almeida Gomez. Een slechte start dus van de boys. 3 minuten later wordt er heel slecht uitverdedigd bij Terneuzense Boys.
Krijgt Nieuwenhoorn misschien de kans om te gaan scoren? Dit is opnieuw Almeida Gomez. Het schot is van Winterberg en via de voet van Ewout van Troost wordt het dan 0-2, een eigen doelpunt. Na rust, Terneuzense Boys op zoek naar de aansluitingstreffer. Krijgt 6 corners op rij. En uiteindelijk bij de 6e is het raak. Een doelpunt van Glenn Michielsen, de centrale verdediger. Dan is de spanning terug in de wedstrijd. Slotfase, een voorzet van Ramon de Vlieger. Deze bal wordt nog gered door de keeper. Scrimmage voor de goal, kans voor Dane, kans voor Van Troost. En dan ziet de scheidsrechter een hensbal en gaat de bal op de penaltystip. En krijgt de Terneuzense Boys 4 minuten voor tijd de kans op de gelijkmaker. Ramon de Vlieger is normaal gesproken uiterst trefzeker en ook vandaag is hij dat. En hij bepaalt de eindstand op 2-2. Terneuzense Boys komt knap terug en speelt gelijk tegen Nieuwenhoorn. Terneuzense Boys staat nu op de 8e plaats in de eerste klasse B. Het ziet er allemaal veel beter uit als de zon schijnt en natuurlijk ook als de wind wat minder is. Er was nog wel windkracht 4 tot 5, maar het was goed voor een loopje op het strand. Al was het relatief koud met temperaturen van 7 à 8 graden. En ook vannacht en morgen komen we er vrij koud vanaf. Tenminste vannacht, want de wind valt weg en het wordt helder. De minimumtemperatuur is daardoor -2 tot +1 en aan de grond kan het een tijdje zo'n 4 à 5 graden vriezen. En er kan ook wat grond- of slootmist ontstaan, maar dat heeft weinig te betekenen. Morgen is er eerst zon, maar er komen ook wolkenvelden van zee met stapelwolken. En later in de ochtend en morgenmiddag is er kans op een paar verspreid voorkomende buien. De maximumtemperatuur is een graad of 8 bij windkracht 2 tot 4. En totaal anders is het dan volgende week. Er komen fronten met vrij vaak regen. Maandag kan direct een natte dag zijn met meer dan 10 mm aan neerslag en maximaal rond een graad of 9. Daarna wisselen enkele flinke buien en een beetje zon elkaar af. En de nachtvorst die zijn we uiteraard kwijt. En tot zover het korte nieuws en ook het korte weerbericht van deze zaterdag. Zometeen het Zeeuwse nieuwsoverzicht van de afgelopen week. Met daarin onder meer Zeeland praat in Den Haag met minister over de aanpak van PFAS-vervuiling. En drukte bij de pomp. Kijk mee zometeen van dag tot dag.